Hey, Dres. Wanneer luister jij bij die tantas? Nag-check yung tantas. Hij is niet meer in, hè? Hij is niet meer in. Ik was lang klaar zo, maar... Hij is nog scherp. Maar wat is dat? Ik toets er of hij nog scherp is, dan hoef ik niet te gaan niet. Baie ou mense is darem maar slim, hoor. Ek sê jou, hulle dra kennis. Hoe ouer hulle word, meer kennis. Hoe meer kennis. Dankie. Kan ek ook toets? Je kan, want dat lijkt mij maar een beetje stom. Zie je kunt iedere plek hier hoor. Oké. Hij is beetje stom, maar toch rooi. Ja. Hulle werkt nog, maar ik denk je moet maar bel hier. Bel hulle. Bel hulle. Hierdie werk nie meer vir my nie. Maar kan ek weer slaap? Hey, Monica. Als die man wil varkslag raak met mij, wees ik gewoon bij jou met zijn eetanden. Wat doen jy? Ik wil bingo spelen samen met jou. Ja.